Nou, ik ben nu mooi Rijn even in Drachten. En dit is de stal waar ik vroeger werken heb. Dit is een arend. Hoi. Een merrie. Maar deze stal heb ik dus vroeger werken, heb ik hinders beleerd. Ja, voor het Fries paardenstamboek. Dat liet toen mijn werk. En ik heb hier ik nog werken voor Koning Leer. En sjoggers wie ik hier tjen kom. Nou, dat is toevallig. Hi. Mathilde! Nee, Mathilde werkt hier. En die zorgt voor alle hinders. In deze stal en in de oorstal. Hoi! Dat is echt cool. Is het een hengst? Oh, Osko die wil mijn merries. Ja, dat zie je. Ik kan het kort nog. Ja. Ik zal de oorenstal ik nog even zien letten. Het wordt wel heel hut, dus... Pauze. Hallo. Hoi. Nou, zo vind ik het best wel leuk om even weer op mijn oude stal te zien. Dus ik heb hier denk ik, denk 1 of 2 seizoenen ABFP-test gedaan vroeger. En ik heb, dat we vooral hinders beleren. En ik heb later dus nog een keer bij Koning Leer heb ik mooi geholpen. Stage doen. Dat vind ik heel leuk. Nou, doei! Ja, ik versteed hem meer. Hoe zie je daar niet er mooi bij? Ja. Die is goed. Akkoord. Dit die eigen meer? Nee, die ga ik maar even vertellen. Hij is Joep, ik ook een pillen. Joep! Joep! Oh, dat is Joep! Kom eens! Hey, Joep! Dit is die hoen. Ja. Oh, ja. Mis net schudden, mis net nee zeggen. Joep, die laat de dag tegen het huisbankje. Dit is de bak waar ik altijd riet. Vet leuk. Dit is Walter. The one and only. Ja. En dit is Wander. Hey. Prachtig. En hier hebben we nog Hiltwin. Dit is een nieuwe. En die gaat lekker in het zaagsalon. Tje. Heerlijk. Hoi. Hey. Wander. Prachtig. Mooi naar vlechtjes. Hoi. Kom er druk bij. Ja. Pas voorzichtig. Helemaal poetsen. Ja, kom maar. Je hebt iets. Ja. Oh, net op zien hollen. Dat vindt hij net zo leuk. En jullie? Ja. Heel goed.
ding. Ja. Nee, hier. Ja. Hier. Ja. Al hier. Ja. En om het stuk net. Nee, want dan kan je misschien koppen. Zijn hele tiende. Nee, zo iets dan. Nee. Hij is toch heel groot? Dan. Ja, tuurlijk. Pak maar een borstel. Ik ga nooit worden net. De bovenin. Ja, dan heb ik nog vlecht in, Mars. Is dat? Dan voor deze wat hierin af. Dat is een goed idee. Ik heb het beste voedsel. Even wachten, ja? Ik moet een ikkel. Heel voorzichtig. Ik moet een ikkel. Ik wil heel heen. Weer aan. Hey. Een daar, een beetje. Dat is een beetje. Ja, maar net op de rollen. Dit een beetje hier. Ja. Ik Heel heb goed. dat hier. Dat is ster bij Rankracht. Mhm. Nog dik in de broek. Kijk. En met voet. Ja. En net onder de voet. Nee. Zo. Maar heel voorzichtig bij de achterbenen, hè? Kleer. Klein? Kleer. Ja, klein. Nou, nou, ik ga. Oké. Nou, moet ik gaan zien. Dat is een Heel goed omheen hebben. Druk je hem. Wat? Sinds bij mij. En je net op volle drukken. Nou, doe zo maar stik. Zeg ik even goed. Zo je maar. Zijn bekend toch ik? Van hier. Dat is, dit is dit. Van de strikken. Sorry, ik wiebel heel erg. Maar ik kan het weer hier naar het laat zien. Hij is echt grappig. Ja. Zo. Wat dat ik man? Hij is op een bommetje zeer, hè? En daarom is dit weer Dat is een soort nagel. dan op de benen Ja. en bij dat ding. Nee. Niet eens hebben derde nagel. En wie is er nog niet gestopt zit? Hier, zo. Jammer. Maar niet. Maar het wordt helemaal niet hangen.